En dit is proef 2 van klasse BB. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C op de linkerhand. Hier krijgt ze een 6,5 voor. Dit is de tweede dag van de Mr. Ed competitie en dan ook de tweede proef. E, afwenden. En arbeidsstap. Hier krijgt ze een 7 voor. B mag ze op de rechterhand en dan arbeidsdraf. Krijgt ze een 6,5 voor. AXA krijgt ze een grote volte. Krijgt ze een 6 voor. En hier staat bij dat hij ronder mag. De hele proef staat weinig commentaar bij. Dus ik kan alleen de proef oplezen en de cijfers vertellen. Want verder staat er dus niet heel erg veel bij. Tussen A en K overgang arbeidsstap. Hier krijgt ze een 6 voor. Dan krijg je KEB halve grote volte en na enkele passen paard de hals laten strekken. En dan voor B teugels op maat. Ook hier krijgt ze een 6 voor. Vind ik trouwens een vreemdsoortige oefening deze. We hebben hem echt bij de KMS in de app na moeten kijken op de video. Omdat we eerst niet helemaal snapten wat precies de bedoeling was. Want je zou denken dat de volte bij K begint. En hoe los je dat dan op als je nog naar B toe moet? Maar het laatste stukje is dus eigenlijk rechtuit. Tussen F, A, K, arbeidsstap. Dat is dus op de korte zijde. Arbeidsdraf. Daar krijgt ze een 6 voor. Dan gaat ze KXM van hand veranderen. En bij M gaat ze doorzitten. En hier krijgt ze een 6,5 voor. Dan vervolgens C, grote volte en arbeidsklop links aanspringen. Hier krijgt ze een 6 voor. C mag ze dan de hoefslag volgen. En weer terug naar arbeidsdraf. En hier krijgt ze zo meteen een 6,5 voor. Als ze dan over is in arbeidsdraf, moet ze voor E over naar arbeidsstap. Hier krijgt ze een 6 voor. En hier staat wel iets bij, namelijk actief houden. En je ziet ze daar inderdaad ook gelijk boom, helemaal afzwakken. E, F van hand veranderen. 6,5. En bij F arbeidsdraf doorzitten. We gaan dus nu op de andere zijde precies hetzelfde doen als dat we net bij C gedaan hebben. A, grote volte. En op de volte arbeidsklop rechts aanspringen. Hier krijgt ze een 6 voor. Na de volte mag ze bij A de hoefslag gaan volgen. En mag ze weer over naar arbeidsdraf. Valt uit het galop. Daar krijgt ze geen minpunt voor. Moet voor E arbeidsstap. Hier krijgt ze een 5 voor en staat bij te laat. E afwenden. Hier krijgt ze een 6 voor. En B mag ze op de linkerhand en overgang naar arbeidsdraf. Hier krijgt ze een 6 voor. CXC krijgt ze de grote volte. 6 ronder staat erbij. Op de volte had hij wat ronder gemogen. Ik denk dat ze iets te veel de hoeken doorgaat. Maar ik ben geen jury, dus dat weet ik niet. HXF van hand veranderen. Hier krijgt ze een 6,5 voor. En daarna EB halve grote volte. Zometeen. Nog eventjes doorrijden. Dan is de proef alweer bijna klaar. EB, de halve grote volte. Deze doet ze heel netjes, want hier krijgt ze een 7 voor. Daar gaat ze. Mooi tempo. En dan tussen F en A, overgang naar arbeidsstap. Hier krijgt ze een 6 voor. En dan A afwenden. Dus ik zeg geen halt houden en groeten. Hier krijgt ze een 5 voor, omdat ze naast de AC-lijn staat.
Ze heeft wel goed gedaan. Probeer je pony iets vlotter door de proef te laten lopen voor hogere punten. Maar ze had dan nog altijd 185,5 punt. En alle andere cijfers zal ik even hieronder in de beschrijving zetten.